Een conflict op de Nederlandse kampioenskippen op het Heidenskip is de oorzaak van de reboelje. Een lid van de technische commissie kan doe een sprong van Orne Galema aan, omdat hij zijn sprong te let maken. De Lepper wachtte zijn sprong af omdat de situatie nevens hem net veilig wezen zou. Dat escaleerde daar behoorlijk. Heel vervelend. Wat dat dan belangrijk is dat eigenlijk de basis van... ja, ik denk dat het anders kost je langer rond. Maar de uitbarsting was van een stukje onvrede wat er al langer weer. Ja, we hebben maar te doen. Maar ik hoop toch in hemelsnaam dat het net zonder consequenties bloot. De emoties rennen heeg op. 4 TC-leden en het haatbestuur kunnen het nijverskade parteren net eens worden over het veiligheidsstandpunt. En dus stappen de 4 nou op. De TC'ers die binnen solidair met elkaar en die hebben dezelfde mening. Die zeggen van een regel is een regel en die handhaven we strikt. En wij zeggen van soms is veiligheid belangrijker, want we willen geen 12 leppers met die lange stokken zien weer tegelijk boven in de loft of tegelijk in het zonnebed. Dan mag je wel eens even de regels even aanpassen. Dan moet je even in de geest van de regels handelen. Nou ja, en in de short dat wel zitten en dat wordt net. Het Fries Leppersboom wil de lege plakken in de technische commissie graag weer bezet hebben, voordat het seizoen takken 4 juni uiteenzet.